met Dirk Baron. Bij het Frieske Nijs van vreed 1 maart. Honderden banen voort bij Frieske Rabobanken. Moordonderzoek Ida Kleinstra weer iepenen. Personeel Prins Dokkum staakt voor behoud voor gelegenheid. Dat al ik dadelijks naar het kwattenwaarberucht van Piet Paulusma. Joen en vannacht vrij helder waar, maar kon ze op lichte frost. Nou, het vriest op de meeste plakken. Min 1 en min 3 graden op het Versloon. Kon ze op misteren, daar wat gladens. Monodai, bewolking, maar de zinnen is er bij 5 graden en een net al te sterke wind. Goejoen en welkom bij Joert. De Rabobank sluit de komende jaren meerdere kantoren in Friesland. Honderden Frieske medewerkers van de bank zullen je terug haar baan verliezen. Nevens vakbond FNV zal de reorganisatie in Friesland gruttere gevolgen hebben als op oren plakken. In 4 jaar tijd wil de Rabobank landelijk 6.000 banen schrassen. Dat is haast 20% van al het personeel. Nevens de Rabobank ontkomen ze er net aan. We hebben de resultaten van de Rabobank Groep gisteren bekendgemaakt. En die waren 20% lager dan het jaar daarvoor. Nou, dat is natuurlijk dat is duidelijk dat ook Rabobank, net als de klanten, last heeft van de economische crisis. En dat betekent dat de Rabobank ook nog nadrukkelijker naar de kosten moet kijken. En uiteindelijk betekent dat ook niet anders dan ten koste kan gaan van arbeidsplaatsen. Van de 800 kantoren in heel Nederland zullen ze aan 300 de dwarren sluiten. Het vakbond verwacht het dat er in Friesland nog hardere klappen vallen zullen als in de rest van het land. Omdat de Frieslandbank nu bezig is om alle mensen over te plaatsen naar de Rabobank. Dus je krijgt daar een grote populatie aan medewerkers. Nou, dan kun je wel een kind kan narekenen dat de consequenties in Friesland groter zullen zijn. Er binnen ontnota 350 medewerkers door de Frieske Rabobanken oernom. Het vakbond is botskrokken van de voornom reorganisatie en twijfelt erom dat het wel nodig is zoveel mensen dient te jan. De Rabobank maakt nog best een hele goede winst. En ik vind dat dit soort werkgevers die geen financiële problemen hebben, nu hun sociaal gezicht moeten laten zien. We zitten nu in een hele barre, trieste tijd met allemaal werkloosheid. En een goed werkgever die moet zich nou 2 keer achter de oren krabben, willen ze zo'n sanering aankondigen. Een winst van 2,1 miljard is natuurlijk een buitengewoon groot bedrag. Maar we zijn ook een hele grote organisatie. En het is wel 20% lager. En dat geeft toch heel duidelijk aan dat ook de Rabobank niet immuun is voor de economische recessie. Samen met onze klanten. En dat betekent ook dat de Rabobank de tering naar de nering moet zetten. De onderhandeling over een sociaal plan verinnen stroef. Acties werden daarom net uitsletten. Nog meer Nijs voor de Frieske werkgelegenheid. Bouwbedrijf Van der Werf van Sint-Niek had van de maand het faillissement opvregen. Bij het bedrijf werk je 84 mensen. Huisbankier de Rabobank wil net meewerken aan een reddingsplan voor het bedrijf. Nevens een verklaring van de directie had het bedrijf nog een redelijke waterportefeuille en er geen efterstaan in de leenbetelling. Directeur Van der Werf neemt het een ramp voor het personeel en de directie dat er na 104 een eind komt aan het bouwbedrijf. De moord op Ida Kleinstra van de Blesse werd opnieuw onderzocht. De 52-jarige vrouw had haast 4 violien met geweld ombracht. De politie had nog heel tijd de dierders net opsporen kunnen. De familie Kleinstra is blij dat de rechercheurs de zaak weer oppakken. De 52-jarige Ida Kleinstra werd in juni 2008 deersketten in haar woning onder Franke Derdenstritte. De sporen die de politie doel aantroffen had, bieden de politie nou nieuwe kansen. Die sporen die wij vonden hebben in 2008 op de plaats die worden weer opnieuw besjoen. Die hebben toen al steeds terug het NRW bescherlitten. Maar het is zodanige nieuwe techniek en het is al uitzocht en speciaal worden en verfijnd worden. Dat het NRW had zijn van jongens, hier kennen we nog wel wat mooi. Nou, er is zodanig volle informatie uitkomen dat het onderzoek hier worden kan. Dat jouwt Benny Kleinstra, de man van het slachtoffer, weer hoop. Kleinstra rekent erop dat het dierders voel worden. Hij had wakker voor een oplossing streden en zocht in Bouke Vaatstra, die 13 jaar lang knokt had, een voorbeeld. Het is natuurlijk een man die ontzettend strijdbaar was en nog steeds is. En ik heb dat ook. Ik zal ook niet eerder rusten totdat het opgelost is. In deze zaak wordt de politie 3 dagen na de moord een inwoner van Frenchier oppakken. Maar die skeert hem zelf door de holle, doet een arrestatieteam naar binnen stormde. De zoon van deze man is niet letter oppakt, maar het zijn deze vertochte wie het hem in bewijs. De politie weet nou intussen meer. Er is zodanig informatie uitkomen dat wij sowieso mooi een aantal getuigen die we in het verleden al gehad hebben, nog een keer mooi om de tafel gaan. Maar het houdt ik in dat we mooi naar het zoeken om de tafel gaan. De mensen die we
echt even vrij op het bureau, kom je er eens even bij ons en we willen eens even een praatje met je maken. Want er binnen mensen die het meer weten, zei Benny Kleinstra. En die willen nou misschien wel praten. Zeker om de €100.000 voor de gouden tip nog hield het clear leidt. Daarvan is €80.000 beschikbaar steld door Kleinstra zelf. Skileven is op de kop zetten. Het is straks 5 jaar geleden, maar het is net of zit je nog in dezelfde week. Je doet je werk, je bent bezig met je zaal en met de mensen. Maar dan kom je weer thuis en dan kom je die keuken in en dan val je weer. Ja, de keuken waar ze voel is. Ja. De vakboen willen dat er een sociaal plan komt voor mijwerkers van binnenopvangorganisatie SISA. Door een reorganisatie verdwijnen er 108 van de goede 300 baan. De directie zei dat er geen geld is voor een sociaal plan. De boen ben het je net mee eens en vinden dat SISA ze te let informeerd had. 40% van alle private investeringen in onderzoek en ontwikkelingen in Nederland wordt dient bij bedrijven in Drachten. Het gaat om een bedrag van €100 miljoen. In en oor wordt van een beetje bekendmaken bij een bezitten van Noordelijke Kamerleden om Philips en laboratoriumautomatiseerder Kiestra. Piet Adema van Drachten wordt de nieuwe landelijk partijvoorzitter van de ChristenUnie. De selectiecommissie had hem vastdroegend voor deze functie. Op 13 april stemt het partijcongres over de vastdracht van het bestuur. Adema wil begin dit jaar waarnemend burgemeester van de gemeente Achtkarspelen en Jedderik deputaire. Waar moeten ze nou weer heen? Want de roeken die het verjagen worden, dreigen nou de greidevogels te versteuren. Aansmeer de roer. Het conflict tussen werknemers en directie van vangrailproducent Prins in Dokkum verhuddet. Joert wie de eerste stakingsdag, maar dat wie nog net de laatste. De directie wil het bedrijf sluiten en de productie verpleert. Beide partijen binnen het net in de sluiting en het sociaal plan. Terwijl de staking loekt de directie haar beste bod ontnota weer in. De dag begint in het actiecentrum in de Dokkumer Binnenstad. Daar schreeuwen de stakers harden in. Alle 34 werknemers binnen Reta-actie en die vindt onder oren plak bij de poort van Prins. Een staking nood de klanten van Prins op producten wachtje. Dus op het moment dat het bedrijf het meest getroffen wordt. Wat hoop je mee te bereiken? Het sluitingsbesluit dat inlutsen wordt, dat er een oorplan komt in oorlees met de ondernemers en met huis. En dat er een goed sociaal plan komt. Maar de directie wil net om. Ze loeken zelfs het voorstel om 15 man WW om te volgen weer in. Het bod is bij deze afgewezen door die stakingen. En ook ingetrokken door de moedermaatschappij. Want er moest best veel geld voor vrijgemaakt worden. En nu door de staking maken we ook weer meer kosten. Dus ja. Eigenlijk een andere keuze hebben we net. Ik bedoel, we hebben duidelijk aan dat we graag verder willen als bedrijf. We hebben vragen van Kevin net overnemen. Alle argumenten die het broek winnen, daar ben we het eigenlijk net mee eens. Het is geen sociaal plan, mogelijkheden om verder te gaan als groep, dat jouw dus net aan. Om ze er net uitkomen, wordt Joert besletten dat er een man je wegstaakt wordt. En al kan de directeur hem dat van de werknemers voor voorstellen. Hij is lilk op de vakboen dat die net insjoggen dat het bedrijf net onder eerst kan voldwanken, omdat het er tegen men voorstelt. Zij zijn volledig op de hoogte van alle cijfers. Ze hebben alle jaarverslagen. Ze weten de cashflow voor de komende weken. Men weet de verlies en winst. Men heeft alles. En toch zetten ze dit door. En dat vind ik wel heel erg van de vakbonden. Toch in de actievierde strog onze de bedel vallen. Want de teleurstelling in Prins Dokkum is groot. Ja, gewoon valleugen hier. Dat denkt iedereen door. Zeker de oudere generatie. Altijd erin zetten. Sommigen werken 46 jaar. En dan zit je in de voet aan. Nee, voetrapen. Per je WW, dan krijg je de 14. En dat is triest. En dan ga je 40 of meer jaren verwerkt. En dat is het erge. Een grote groep ontevreden sponsoren had Joert bij elkaar west om te praten over de crisis bij sportclub Heerenveen. De sponsoren binnen net te spreken over het vierde beleid bij de club en hoe de rol die het voorzitter Robert Veenstra hierin speelt. Om overvoeren begint het peteer van een groep van 9 ontevreden yieldzitters. Zij verzinnen een bedrag van om de €1 miljoen hinnen. Locatie het haatkantoor van Arriva op het Heerenveen. Want Arriva is een van de sponsoren. Het peteer wordt rom een oeren. Maar na ouderin willen de heren net een soort kwiet hoe de inhoud van het oelis. We krijgen een heel constructief gesprek gewoon. En we hebben een aantal ideeën en die gaan we uitwerken. En daar kunnen we verder op dit moment geen commentaar op. Ja.
Maar wij informeren hem zodra het hier voor is. En dat is eigenlijk ook wat ik maar een beetje wil leren. Ja, wat is de insteek van dit peteer dan? Nou, ik denk dat dat wel duidelijk is. Hè. Wij mijn wanneer u zwaarder wel wat. Hè. En verder zeg ik wel geen commentaar aan, maar wij hebben dus mijn goede ideeën. En daar willen we eerst uitwerken. En als we het uitwerken, dan melden we dus. Sportclub Heerenveen woe geen commentaar aan. En directeur Robert Veenstra dreig het Voetbal International en het Fries Dagblad mijn kwart pleit. Veenstra is het net eens met een artikel van Ornovage dat hij suggereerd wordt dat hij sjoemelen had met cijfers. Veenstra wil rectificatie en dreig het met een kwart pleit. Ze had zijn advocaat witte litten. De Grijdenvogel dreig het de dupe te worden van het verjijen van roeken. Op het stuit worden de vogels voortjagen uit Ljouwert en dat gebeurt in Perivlien ook al in Tietjerkstradiel. Op ziek naar een nijplak vlenen de roeken oer Grijdenvogelgebieden en versteuren daar briedende vogels. Zo bezocht de gemeente Ljouwert juist de roeken te verjijen, die het voor een soort stront en loertsoel en zwargje. En zo waren diezelfde roeken een perilien verjagen uit Tietjerkstradiel om dezelfde reden. Maar is het gevolg dat nou deze Grijdenvogels slachtoffer dreigje te worden. Ze denkt tot de eerste natuurorganisatie het Frieske Geer. Ze worden eigenlijk wat tussen Ljouwert en het Tietjerkstradiel in mijn leven wat hen werjagen. En daar zitten wij krek met het grote wielengebied ertussenin. En dat is een heel open gebied waar nog een soort Grijdenvogels zitten. En ja, omdat die roeken steeds hen werf vliegen. Ook omdat ze bijvoorbeeld in de Groene Ster al massaal brieden momenteel. Ja, ziekjes zien die omkrieten steeds voedsel. En elke keer als die roeken oervliegen, dan alarmeren de skriers naar de lippen. En ja, letten ze hun jongen of hun aaien even in de steek om achter die roeken te jagen. Roeken eten zelfs geen aaien of pieken, maar maakt ze zo wel het paard vrij voor biegeliks jerrebarden of zeevogels, die het maar al te graag maaien. Het Frieske Geer wil graag met beide gemeentes om tafel om te zoeken naar een oplossing. Al is dat een drege zaak. Het zal toch een stukje acceptatie wezen matten in eerste instantie dat ja, de mensen de roeken van heren matten in hun eigen omjouwing. En oors ja, wat Slofstra juster voor televisie zei van de WBA, ja, misschien toch een stukje beheerjacht om voor te zorgen dat ja, de populatie wat lietser wordt, zodat er minder oerlast wezen zal. Dus afschieten? Ja. Maar daar zal het ministerie besluiten matten, want de roek is een beschermsoort en mij net samen afsketten worden. Oors moet er bezorgd worden de vogels op plakken te krijgen dat ze net van een soort oorlast waar hier kennen, dat ik als begraafplakken, vindt de natuurorganisatie. Maar ik daar zullen oren wegrif voor zo denken. En ontzag weer het Nees in deze joert. Zoek voor meer op omroepfriesland.nl en blow ook op de hichten van het Frieske Nees met de apps voor je smartphone. Aast na het waarberucht van Piet Paulusma keer nog zien neet op vreed met Roelof Lausma. Nog een noffelijke jong en goed weekend.